Een 300-tal wielertoeristen verzamelt vanmorgen vroeg aan de start in Puurs. Afhankelijk van de sportieve conditie kunnen ze kiezen voor een tocht van 65 of 75 kilometer over de provinciegrenzen heen. Ook fietsminnend minister-president Chris Peeters, die in deelgemeente Ruisbroek woont, tekent present. Het hoofd leeg fietsen voor het goede doel, twee vliegen in één klap. Een paar uurtjes op de fiets, gezellig samen zijn met de mensen hier. En het is een prachtig initiatief en ze kunnen altijd op mij rekenen, zeker hier. Ik heb gehoord dat ze uw job willen overnemen in ruil dat u elke week komt meefietsen. Ja, daar moet nog eens over gesproken worden, ja. Het is de eerste keer dat Fietsclub Week 70 een evenement van deze omvang organiseert voor het goede doel. De Willen is Kunnen Club hoopt minstens €3000 in te zamelen. We organiseren dit hier voor de Wissel. Dat is een school die ons... Waar wij voor het lerarenkorps enorm veel respect hebben. Die mensen die werken. Ze krijgen waarschijnlijk niet genoeg subsidies en we hopen met deze actie natuurlijk een stukje bij te dragen. Heel de opbrengst van dit evenement gaat naar hun. En dat is om een speciale hoek te maken op de speelterreinen voor de autistische kindjes. De wielertoeristen krijgen begeleiding van de politie en mobiele seingevers, zodat de rit zo veilig mogelijk kan verlopen. Wie wat meer competitiegericht is, kan 's namiddags nog deelnemen aan een ploegentijdrit. Maar de opwarming was sowieso genieten. Het was goed eigenlijk. Vanmorgen een beetje frisjes, maar het is nog maar de tweede rit dat ik krijg van het jaar. En het was leuk. Hè? Het was echt, er werd veel rekening gehouden ook met de renners. Dus als er iemand lek reed en zo, direct stil. En ik moet ook zeggen, met die montage erbij, het is wel indrukwekkend. Dus, zeker als dat de eerste keer is dat je dat doet, dan was heel leuk. Het was heel goed, met heel veel volk. Dat is iets anders dan dat wij altijd... We rijden normaal gezien altijd met een man of 10 en nu met 200-300 man, dat is wel heel plezant.